welkom bij weer een nieuwe video. Ik zeg alvast, vergeet niet te liken en te abonneren op mijn kanaal. Ik ben vandaag met mijn vriendin, hoe heet je? Caroline. Hoe oud ben je? 9 jaar. Wat zijn je hobby's? Of wat vind je leuk? Paardrijden, buiten spelen. En nog meer? Nee. Oh. Nou, ik hou wel heel erg veel knutselen en slijm maken. Jij? Ook. Nou, dus, wat zijn je hobby's en wat vind je leuk? Weet je wel. Ja, dus paardrijden, buitenspelen, knutselen en slijm maken, toch? Ja. Dat was het. Heb je zelf ook nog een videokanaal? Nope. Nou, ik laat vandaag dit zien. Het is slijm. Ik heb doorzichtig slijm. Het staat onder in de reacties hoe ik het heb gemaakt. Maar ja, het voelt lekker. Het is slijm met Magic Sand. Je kan dit doen. Als je heel hard trekt, komt er zand uit. Als je een beetje zo mee speelt en je doet het rustig. Even wachten hoor. Je doet het rustig. Het is hard geworden. Uh-oh. Ze wordt boos. Ik word niet boos. Allee, ik word wel heel erg gestrest. Kom in mijn mond. En het komt ook nog live, hè? Ja, boeien. Niet doen. Nou, maar als je het dus heel rustig uittrekt, voelt het echt lekker. Dus Het zit nog steeds in mijn mond. Ja, dit voelt dus echt super lekker. Maar ik moet je gewoon wat mededelen. Het spijt me zo erg dat ik echt 1 keer in de zoveel tijd video maak. Ja, kijk, ik kan niet zo vaak video maken, want ja... de tablet is kapot. Ja, dus dit is ook tegelijkertijd mijn eerste video. Maar tegelijkertijd, ja... Iedereen heeft wel de video's. Hou even je mond dicht. Maar weet je, het spijt me, want ja, ik heb of straf, of ik ben gewoon buiten aan het spelen dus. Of ik ben bijvoorbeeld huiswerk aan het maken. Ja, soms heb ik gewoon ook, het spijt me, echt helemaal geen zin om een video te maken. Kijk, soms als zij pijn is, vind ik het wel leuk om te doen. Want ja, in je eentje vervul je je wel een beetje. Dus ja, ga opstaan. Maar ja, dus het spijt me. Ik kan er niks aan doen. Wil jij ook nu spelen? Pak ik die andere. Ik heb hier nog eentje hoor. Niet zo hard doen. Oké. Oh nee, dit is hard geworden. Yo. Oh, maar wel lekker. It's great. Wat doe je? Niet hard doen, Carolina. Oké. Als je bij deze doet, gaat het niet zo erg. Maar ik zet hem terug. Deze bakje heb ik van zo'n snoep. Sushi candy. Daar zat wasabi in. Snoep dus. En ja, daarvan heb ik die bakje. Maar ja. Voelt zo lekker. Oh. Het voelt zo. Het stuitert een beetje. Maar het voelt zo lekker dus. Kom, het stuitert. Ja, echt een klein beetje. Mag ik het doen? Misschien deze, omdat deze wat harder is. Wie het hoogste kan stuiteren? Oké, 3, 2, 1. Denk mijne. No! Wait. Zo, heb hem. Got hem. But... Ik vind het gewoon zo leuk om slijm te hebben. Oh ja, 1 ding moet ik je zeggen.
Die slijm heb ik stiekem gemaakt. Grapje. Ze weet het al. Grapje. Ga je deze wel posten? Ja, tuurlijk. Oké, maar geef dat ding. Kijk, ik ga een beetje zo uitrekken. Waar is die tegengrollen? Oh, daar. Oh, die kunnen we tegelijkertijd dan ook even laten zien. Oh, die klei. Huh? Die klei. Oh. Heb je die blauwe ook al gemaakt? Nee. Jongens. Oh, joh. Ik kom straks bij jullie terug als ik het heb. Daar zijn we weer. Hier is het. Hoe gaat het? De deegroller. De tegenroller. Eindelijk. En de klei die je naar Nu ruikt. Leg het gewoon neer, man. en dat start. Zo, deze tegenroller werkt goed. Moet je zo meteen goed uitgerold, hè? Oké, Die kleine baby. Nee. ik laat het zien. Ik weet niet of jullie het kan zien. Nee, het is best wel echt goed uit elkaar gegaan. Ik ga even een beetje trekken. Dus hij is even weg. Nou, dan pak ik deze bakje. Zet het erop. En ja. Hop. Dubbel vouwen. Dubbel vouwen. Zie? Nou. Oh, ze moet naar huis. Ik ga haar even brengen. Ik kom straks terug. Jongens, we zijn er weer. Ik heb haar even gebracht. Maar ik moet dit ding weer opnieuw oprollen. Want ik heb hem bij elkaar gedaan. Echt dom. Zo, sorry hoor. Ik dacht even dat ik wat hoorde. Oh, ze hebben van knetters. Ah, het plakt wel een beetje. Als je er water bij doet, plakt het wel. Ik had er net water bij gedaan. Het is niet lang genoeg. Nou, ik weet helemaal opnieuw. Ik doe meestal echt, heel veel video's met mij. Oh, dat was op mijn andere kanaal. Maar ik deed best wel veel video's met mijn nichtje. En volgens mij 1 video met mijn vriendin. Maar die had ik volgens mij niet op YouTube gedaan. Gezet bedoelde ik. Of geüpload. Weet ik veel dat ding heet. Ja, maar hij staat volgens mij niet op mijn account. Het voelt zo lekker. Oké, maar dit is tijd. Zo. Nu haal ik even al de zand weg. Laat ik die stomme klei zien. Deze rode is al geopend. Het ruikt zo lekker naar snoep, jongens. Oké, nu ga ik blauw openen. Nee, eerst wil ik met die rode. Ik ben echt woest, man. Ik weet niet waarom. Bruh. Ik doe het gewoon liever met mijn vinger. Oh, dit voelt zo lekker. Guys, hoezo? Oh nee, ik kan hier niet meer tegen, maar ik denk dat het wel tijd is om de video af te sluiten. Doei! En vergeet niet te liken en te abonneren. Dag!